Welcome, Weegschaal mensen. It is the month of April. April is a vuur energy. Juli zijn lucht energy. April. What is the major issue? Verandering in relatie, verandering in friendship, vriendschap en relatie. Okay? Jullie have two major challenges. Verandering. Huwelijks komt tot een eind, relatie komt tot een einde. En number 33 is over liefde. Okay? And transition with the liefde in relaties. Okay? Now, some sort of a harsh communicatie komt in de eerste week. Harsh communicatie. Voor sommigen van jullie in de eerste week, voor sommigen van jullie, this is the maand energy. Some sort of a harsh communicatie dat komt naar je toe. Oké? En je gaat even staan steven en vraag de engel om dit te beschermen. Whatever de communicatie is, harsh communicatie, staan stevig in je schoenen. Vraag de engel te beschermen in deze maand. Dan we zien, maak je als schoon. Dat betekent niet literally een huis, maar het betekent de eerste huis. De eerste huis is de zelf, oké? Dus het is zoiets als je gaat bekijken, karakteristieken dat is niet goed voor jou, dat je moet loslaten. En je gaat jezelf echt goed nakijken. Dat some sort of a characteristic dat je houdt en je gebruikt is niet best wel goed. Je moet loslaten voor de slechte genotenschap van jezelf. En het is zoiets als je wordt geconfronteerd van jezelf. Echt, je wordt geconfronteerd van jezelf. Oké. Dan number 3, 12, 3. This is over observe. Je gaat even bekijken. Bekijken alles rond jou. Bekijken alles rond jou. Je observe alles rond jou. Je gaat even kijken en recognize wie mensen zijn. Oké? That sort of a situation. Wie zijn mensen? Wat mensen doen. Je gaat even bekijken. Goed kijken. En observe wat de mensen eigenlijk doen. Oké? Dan, we gaan even kijken. There was some sort of a news, goede nieuws dat je had gehoopt voor. Gaat niet lukken. Some sort of a goede nieuws dat je had gehoopt voor. Het gaat niet lukken. Mensen had some sort of a no connection, geen communicatie. Some sort of informatie dat je had gehoopt voor. Nee, het gaat niet lukken. Je had gehoopt voor some sort of resolutie tussen u en een stiermaker of steenbok person. Nee, omdat this person have achtergekomen, iets wat je hebt gezegd dat deze persoon denkt, nee, deze persoon wil ik niet meer in staat bij deze persoon. Dus sommige van jullie Weegschaal mensen moeten echt bekijken wat je hebt gezegd. Iets wat je hebt gezegd dat de stiermaker of steenbok persoon zegt, nee, ik wil niet hier in aanraken met iemand zoiets als dit. Sommige van jullie een stiermaker of een steenbok person, communicate niet meer met jullie. Ik zie dat je bent emotionally imbalance, omdat je weet niet wat je hebt gezegd, of je weet niet wie heeft wat gezegd, en nou je zit in some sort of emotional tangle, en je bent zoiets als, het is best wel moeilijk, want in de eerste week je hebt echt gezien dat een stiermaker of steenbok person wil geen connectie met jou. En je zit na te denken waarom. En wat hebben mensen gezegd? Waarom deze person heeft gewoon gestopt. Sommige van jullie recognize en dacht dat, hey, ik dacht dat deze person was mijn soul family. Ik had echt gedacht dat deze persoon was mijn soul family. Ik had echt gedacht dat deze persoon was mijn tweelingvlam. Ik heb echt gedacht dat deze persoon zou daar zijn voor mij altijd. Dat we zijn altijd vrienden. Maar iets in je karakteristiek, iets wat je hebt gezegd, iets dat deze persoon pick up on en denkt, nee, hier moet ik niet zijn met deze persoon. Dus je ziet, licht is waarschijnlijk op some soort van informatie, data.
En deze person heeft gerecognized some sort of informatie. Some sort of informatie komt terug naar de horen van een stiermaker of stenbock. Dat recognize, ja, hier sta ik af. Ik moet geen connectie en communicatie met deze person. Informatie dat komt terug naar een stenbock oor of iemand oor. Dat deze person heeft geëindigd behind alle communicatie. Het cycle is now over. Sommige van jullie is niet verdrietig. Sommige van jullie vinden het fijn. Maar je bent emotionally in balance vanwege doordat sommige van jullie is je vrouw, sommige van jullie is je moeder, sommige van jullie was een goede vrienden, sommige van jullie was je beste vrienden. En it's some sort of informatie dat was gezet door jou is terug naar de persoon teruggekomen. En deze person recognize, ja, hier moet ik behind hier data en informatie licht is verschijnt om some sort of data en informatie dat geeft mensen mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat sommige van jullie weegschaal hebben geholpen voor some sort of a new start met deze person. Maar ik denk dat het gaat niet lukken van de weken door deze person is zo. Het says, hier wil ik niet meer in staat met. Ik liever weg te lopen van een situatie. En ik zie dat het is een cycle is nou over tussen u en iemand. En het is best wel moeilijk voor jullie weegschaal mensen. Het is best wel moeilijk vanwege dat je was daar. Je dacht dat de persoon zal daar altijd. En dat u en de persoon zal altijd in some sort of a contact, communicatie. En je recognize, ja, nou, wat heb ik gedaan? En zo het is jullie gaat zeggen, wat heb ik gedaan? En jullie wil niet bekijken dat iets wat je hebt gezegd, iets wat is uitgekomen, wat jullie weegschaal heeft gezegd, of data informatie, dat jullie weegschaal heeft. Want hier is data informatie dat jullie weegschaal hebben. En creëer some sort of a contact door iets niet te zeggen of iets te zeggen of iets niet te zeggen. Dat is wat creëert some sort of a imbalance, okay? Moeilijkheid, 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 moeilijkheid. Some sort of a moeilijkheid, some sort of a oneerlijke situatie, moeilijkheid. En mensen gaan even terugkijken. Sommige van jullie hebben some sort of a moeilijkheid. En mensen gaan terugkijken om some sort of a data, informatie. En dat licht is verschijnt. En dat is wat creëert some sort of a problema. Waar voor sommige van jullie, some sort of a data en informatie van het verleden creëert some sort of a problem voor jullie. En dan we zien iets wat was niet even dadelijk, komt nou dadelijk. En daarom jullie weegschaal mensen gaat een situatie niet winnen vanwege doordat dadelijk informatie is hier. Mensen is nou van op de hoogte omdat ze hebben informatie, dadelijk informatie. En ze recognize dat de data en informatie wat jullie weegschaal hebben is niet, hoe heb je daar aangekomen? Hoe heb je daar aangekomen? Omdat het is als if deze persoon ergens anders. Dus hoe kun je best wel aan deze informatie komen? Heel veel van jullie gaat even recognize dat een groep van mensen hebben een grote puzzel gecreëerd. Een groep van mensen hebben een grote puzzel gecreëerd. En een stiermaker, een stenbock person gaat even de puzzel even oplossen. Okay? Deze stenbock person gaat echt de puzzel even oplossen. Deze person zit om te bekijken en laat mensen zien. Bij observe, deze person heeft de puzzel stuk bij stuk bij stuk oplossen. Okay? En dat is een situatie waar weegschaal mensen altijd denken dat je bent connected met stenbock person. Nee. Jullie can observe. Okay? Maar als je
Ja, jullie kunnen observe een situatie, maar wat gebeurt hier als je observe een situatie, is dat Steenbok gaat de puzzel in elkaar zetten. En jullie bekijken van een heart space en kiezen. Maar een Steenbok is analytiek. Oké, een Steenbok is echt analytiek. Weegschaal mensen willen de data, maar weet niet hoe ze moeten de data even in balance brengen. En een Steenbok is heel analytiek, want een Steenbok is stil. Die gaat maanden of weken of een lange tijd over een puzzel, de puzzel in elkaar uit te halen. En dat is wat een Steenbok person heeft gedaan. Omdat een groep van mensen heeft een heel chaotic situatie gecreëerd. En nou de Steenbok person gaat even bekijken. En gaat de puzzel oplossen. En zei, hier dames en heren, ik heb het opgelost. Want het is een puzzel that was created by a group of mensen. A group of mensen will create a puzzle. So niemand weet wie was de eigenaar van some sort of a data informatie. And create a hele puzzel. And the Steenbok was stukje bij stukje of this puzzel helemaal opgelost. En zegt, daar is het dames en heren. Hier, de puzzel is nou opgelost. Dat is moeilijkheid voor jullie weegschaal mensen, omdat de Steenbok heb nou recognized en de puzzel opgezocht. Heel veel van jullie hebben problemen met je ziel van, met je huwelijk. Ja, en een cycle is, een Steenbok person have gewoon zichzelf, geen communicatie en gewoon geblokt je voor whatever de reden is. En ik zie moeilijkheid. Ik zie echt dat sommige van jullie hebben het moeilijk. Sommige van jullie, je partner heeft weggelopen. Sommige van jullie, je weet niet waar je kind is. Je hebt geen communicatie. Je partner heeft weggelopen. Sommige van jullie recognizen dat je leven is nou is as if a blog. Je hebt een blog op je leven nou. Geen data, geen informatie. Je recognize that some sort of en de waarheid komt uit omdat jullie hebben gecreëerd een maze over een situatie en nu mensen recognize door data en informatie. Mensen gaan nou recognizen waar een grote puzzel was creëren rond mensen, issues, situatie en mensen is nou van op de hoogte en deze puzzel wordt opgelost. Oké, dus informatie, data en informatie mensen gaan even recognize en zien hoe mensen hebben creëerd heel veel puzzel en create a chaos rond iemand en now deze person stop out en laat de chaos achter en loop weg. Dus dames en heren, het is een krachtige maand. Het is een maand van, het is geen maand om iets te doen. Number 55 betekent grote verandering. Kom op in deze maand en het is niet een maand om een beslissing te gaan maken voor jullie weegschaal. Laat het tot volgende maand, nu niet. Oké, ik ga namaste tot volgende keer.